Dit hebben we juist ontdekt. We zijn hier juist te zwemmen en hier even een rondje over de pool, om een pool heen ran. En er zijn al je van deze dingen. Dus op een foto en op Facebook. En wie je niet in die het wist op les, die onder zijn oren walven, wie er een buurvrouwtje die zei: mijn man weet het, Barelt Storm. Het ben, Ja, want dan is natuurlijk de vraag, wat is dit nou correct dan? het binnen mosdiertjes. Ik had er nog nooit van gehad, ik hier zeg nog nooit zien. Maar hier er foto's van op een site. En het klopte wel, wie in dezelfde bal. Hoe viel dit nou aan? Het is een beetje gladdig. Maar het is geen kikkerdrill, er zit wat meer stevigheid in. Ja, schrok je wat of wat wie jouw reactie toen je zei iets ontroffen? Nee, ik schrok net. Ik hier zoiets, nou maar even voorzichtig, even met de handen onder wat er gebeuren gaat. En nou, toen koest het wel optillen. Nou ja, en even op foto zetten natuurlijk. Nou, dat bracht een hele prutte, grappige reacties. Wel een 40 op Facebook van wat is dit en wist u het? En ja, hartstikke leuk. Maar je bent er nou dus achterkomen wat het is. Je bent super wat op ziek geweest haast op een gegeven moment. Hè? Van hoe groter hoe beter, hoe gaat het dan? Nou, we ran gewoon een rondje om het water heen en toen kwamen we steeds groter en zien op de andere kant. Er zitten echt joekels. En was zo groot als een voetbal. En ja, we gingen al zoiets, we hadden tussen fever, maar aan het eind van de vakantie maar in mei nemen en zien wat eruit komt.